Het is natuurlijk een fiesta heeg voor mij. Welkom alle mensen bij uw tiende lunchlezing verwachten wij zelf hoe de mist bij de Plensa-fontein. De Plensa-fontein die heet officieel Love en deze lezing heet The Love voor Water. En nou, het is me een genoegen om je mine kunde te brengen met Bob van Wijnen, de mistmaker van de Plensa-fontein. Ja, goedemiddag allemaal bij deze lunchpresentatie. Oh ja, ik moet hem opzetten. Zo. Ja, goedemiddag. Mijn naam is Bob van Bijnen. Ik ben bijna eigenlijk bij het begin van de mistfontein betrokken geweest. Voornamelijk bij de opbouw van het mistgedeelte wat onder in de fontein zit. En ik wil u vandaag eigenlijk in een 25, 30 minuten laten zien wat wij eigenlijk in de afgelopen 2 jaar eigenlijk gerealiseerd hebben. Want dat is de periode die overheen gegaan is om van idee tot werkelijkheid te komen zoals de fontein er nu bij staat. Eindigen dat in mei, 18 mei de grote opening is van alle fonteinen in heel Friesland. Een achtergrond voor mijzelf. Ik ben zelf watertechnoloog. Veelvuldig bij verschillende onderzoekscentra heb ik gewerkt. Op dit moment ook nog bij het Center of Expertise Water Technology. Die uiteindelijk als voornaamste partij invulling heeft gegeven aan de mistunits, de misteenheden die onderin in de fontein zitten. Om dat helemaal op te bouwen vanaf prototype tot aan een volledige schaal die op dit moment geïnstalleerd wordt. Nou, dat hele traject, dat heeft voor ons 1,5 jaar geduurd. En ik probeer een beetje mee te nemen in het verhaal van de afgelopen 2 jaar. Uiteindelijk van hoe de fonteinen uiteindelijk gekomen zijn in Friesland tot aan de realisatie aan toe. De plaatje van de fontein met de mist die u hier ziet is van 18 december, eind vorig jaar. Toen is er een tussentijdse opening geweest van eigenlijk het Stationsplein. Het Stationsplein is een grote verbouwing ondergaan. Daarbij zal ik straks even wat meer over vertellen, want daar is Jaume Plensa, eigenlijk de kunstenaar van de fontein, daarbij betrokken geweest. En wij hebben eigenlijk de units daar getest. Dat was een tijdelijke test en uiteindelijk een beetje het beeld kunnen al creëren van wat uiteindelijk vanaf mei continu zal draaien. De 11 Fountains, het hele kunstproject valt binnen 11 Fountains. Daarbij is Anna Tilroe eigenlijk dan begonnen als kunstleider. Van ja, we moeten iets in Friesland, ook culturele hoofdstad 2018, moeten we iets in Friesland gaan plaatsen wat typisch voor Friesland passend is. En dat is alles met het gebied van water, fontein. Wat is nou duidelijk zichtbaar in de stad? Wat zou een ontmoetingsplek kunnen zijn? En zodoende is eigenlijk het hele idee begonnen van wat zou nou passend zijn voor de 11 steden om een fontein te realiseren.
Daar zijn 11 internationale kunstenaren bij gezocht. Elke kunstenaar heeft uiteindelijk binnen een van de 11 steden overleg gehad met de inwoners van de stad zelf. Van, wat is nou passend bij de stad zelf om te laten zien wat hier plaatsvindt en hoe kan ik dat uitbeelden in een kunstwerk en met water. En zodoende zijn er, nou, misschien heeft u wel een beetje meegekeken, want er zijn heel veel fonteinen op dit moment in ontwikkeling. Van Leeuwen in Workum, die nu net opgeleverd is. Althans, de beelden staan er net, tot aan de walvis in Harlingen. Maar ook nog uiteindelijk een ijsfontein in Dokkum en uiteindelijk de mistfontein in Leeuwarden. Voor Leeuwarden is Gouwe Plensa, ja, of aangewezen, misschien een heel erg sterk woord, maar Gouwe Plensa is daarbij betrokken geweest. Gouwe Plensa heeft internationaal aanzicht echt in de kunstwereld. Belangrijke kunstwerken, grote kunstwerken geplaatst. Een van zijn belangrijke, of grootste, is de Crown Fountain in Chicago. Die zit hier aan de linkerkant. Het waterstraal uit de mond vanuit het kunstwerk. Rechts ziet u eigenlijk ook al de gezichten. En die gezichten die heeft hij voortgezet ook in het kunstwerk in Leeuwarden. Love is eigenlijk ontstaan uit 2 aspecten. Enerzijds de liefde voor elkaar. Hè. Dus dat staat hier ook. De gezichtsuitdrukkingen zijn sereen en meditatief. Dus ze dromen naar elkaar. Dus het is een jongen en een meisje die naar elkaar kijken. En daarbij heeft hij gedacht van, maar wat is nou passend ook bij Leeuwarden en bij de stad, is ook af en toe de mist die aanwezig is in en rondom de stad, om het mystieke gedeelte van het dromen te kunnen versterken. En zodoende is er gekozen om er mist bij te krijgen en niet een solide waterstraal. Daar is verder uitwerking aan gegeven om te brengen van, ja, maar hoe ziet het er dan uit? En een van de zaken, een van de afbeeldingen die toen gemaakt is deze afbeelding van de jongen en het meisje met de wolk eronder. En dat is uiteindelijk de start geweest van, voor ons bijna 2 jaar geleden, om te bedenken, hoe is dat nou te realiseren? Want uiteindelijk moet je van een ontwerp naar techniek, naar realisatie. Dat lijkt altijd heel makkelijk, maar we praten over iets wat in deze vorm nog niet is plaatsgevonden. Water produceren is op zich geen probleem, maar je praat over van nieuwe producten, inzet van mensen, ontwikkeling en allerlei technische mankementen waar ik even later op terugkom. Want niet alleen techniek is natuurlijk een belemmering, maar de weersomstandigheden is natuurlijk ook lastig. Want we praten over mist en mist is licht, dus dat waait weg. En daar hebben we wel wat voor bedacht om dat te kunnen verminderen en me daar ook uiteindelijk in te kunnen adviseren. Van water tot mist. Dit is meestal het beeld wat we zien in de natuur. Dat gebeurt snel natuurlijk bij waterplassen. Omdat daar genoeg water aanwezig is, heb je snel de condensatie. Maar niet alleen in de natuur, maar we zien het ook in de stad. Dit is bijvoorbeeld dichte mist in Leeuwarden. Het kan ook in de stad plaatsvinden. Het heeft allemaal te maken met dat de staat van water verandert van de gasvorm naar wat we noemen condenseren. Dus de vraag is dan van, ja, wat is dan mist? Want als je het wil reproduceren, moet je ook begrijpen waar het over gaat. En wanneer ontstaat het dan eigenlijk? Nou, dit is een heel leuk filmpje, is te vinden bij SchoolTV. Ik heb er even 3 plaatjes uitgehaald, want het is een filmpje van 3 minuten. Ik vond het een beetje iets te lang voor deze presentatie. Maar waar het om gaat is, dat heet het dauwpunt. Het dauwpunt is de omslag van gas naar een waterfase. Maar niet dat het solide is, maar dat het een druppeltje is. Dus we hebben een condens, we hebben fijne druppeltjes in de lucht. En uiteindelijk is het tweede plaatje, allemaal kleine druppeltjes bij elkaar. En uiteindelijk, als die druppeltjes allemaal bij elkaar komen, zijn ze zwaar, zakken ze naar beneden naar de grond. En dan hebben we mist boven de grond. En uiteindelijk dan heb je de mistbanken, de mistwolken. Er zijn allerlei natuurkundige aspecten die daarmee te maken hebben, want die kan op allerlei verschillende vormen. Smog is ook een vorm van mist, maar dat is met eigenlijk deeltjes in de lucht. En dat is nou juist niet wat we willen repen. En bij de techniek, wat is daar nou eigenlijk voor nodig? Want je wil het graag reproduceren en dat wil je elke dag opnieuw doen. Dus daar heb je apparatuur voor nodig. En die apparatuur die we daarvoor nodig hebben, is dat we het relatief simplistisch hebben gehouden.
We hebben daar een tank, een ventilator, want dat moet die tank uit, want het gaat letterlijk in die blauwe bakken. In totaal zitten er 25 blauwe bakken onder de natuursteen. Daar komt de mist uit en die mist die wordt uitgeduwd met de ventilator. Maar die mist wordt gemaakt, dat heet een ultrasoonvernevelaar. En waarschijnlijk bent u wel bekend met dit principe, want misschien heeft u wel in huis een waterverdamper om de luchtvochtigheid in uw huis te verhogen. En dat gebeurt veelvuldig met behulp van een ultrasoonvernevelaar. Een mooi grijs of witachtig wolkje wat vrijkomt en daarmee uiteindelijk opgenomen wordt in het huis. Wij gaan het ook reproduceren, alleen hebben we er niet 1 van deze blokken, maar uiteindelijk hebben we er 50 van nodig om een mooie grote witte wolk te produceren. Ultrasoon, want we gaan van vast water gaan we naar, bijna naar gasvorm toe. En dat betekent dat er trilling nodig is. En die trilling, dat is een hoogfrequente trilling. Dat gaat buiten ons gehoor om. We zien het wel, maar we horen het niet. En daardoor komen hele kleine druppeltjes vrij. Zo klein dat in de rechterkant van de sheet, van het plaatje, staat ongeveer de verhouding van wat voor druppels we gaan maken. Een haar is om en bij 70 micrometer. Nou, even uitleggen wat dan een micrometer is. Een micrometer is het 1.000ste millimeter. Dus een haar is al heel erg dun, dus 70.000ste millimeter. Maar wij maken druppeltjes, dat is de derde van links of de tweede van rechts. Dat is uiteindelijk waar ULV-fogger staat. Dat is een ultrasoon-fogger. Wij maken druppeltjes van 20 micrometer. Op dat moment zijn de druppeltjes zo licht aan het worden dat ze beginnen te zweven. Dus ze beginnen mee te gaan met die luchtstroming die ontstaat onder andere in die bak. Het plaatje eronder is een hele grote weergave. Het is echt enorm verkeerd vergroot. En dat zijn druppeltjes van ongeveer 10 à 20 micrometer groot. En die zitten heel veel bij elkaar. In het plaatje ziet u maar een paar. Maar in werkelijkheid zitten er zoveel op elkaar dat het een dichte wolk begint te worden. Om je een indruk te geven van waar het over gaat, is er een filmpje gemaakt tijdens het bouwproces van een van onze testunits. En daarvoor zal ik even het filmpje starten. En dan kunt u zien van wat er nou eigenlijk gebeurt op het moment dat als die ultrasoonvernevelaar eigenlijk aangaat. En wat dat doet uiteindelijk ook in de testunits. Dus dat was uiteindelijk 1 stap verder dan de prototype. Maar uiteindelijk hebben we daarmee kunnen testen om te laten zien van hoeveel mist we konden genereren. Als hij aangaat, dat hij water omhoog begint te brengen en die kleine druppeltjes produceert. En omdat die druppeltjes allemaal in de bak blijven en we graag 2 meter hoge wolk willen krijgen, hebben we een ventilator nodig. Zodoende zit er een ventilator in de bak die ervoor zorgt dat uit 12 pijpjes de mist geduwd wordt, gestuwd. En uiteindelijk onder ideale weersomstandigheden kan dat 2 tot 2,5 meter hoog worden. Uh, 7 meter hoog. Ja, die zijn 7 meter hoog. Het is de bedoeling dat we
Als de beelden 7 meter hoog zijn, proberen we de mist te genereren net tot aan de kin. Dat is onder bij 2 meter. Dat gaat automatisch. Ja. Ik zal straks wat meer uitleggen over wind is een aspect. En daar hebben we over nagedacht. En daar zal ik even later in de presentatie weer op ingaan. En dan aan het einde dan kan ik u uitleggen van hoe uiteindelijk de installatie werkt op basis van wind, maar ook temperatuur. Ja. Sorry? Ja. Ja, u vraagt of dieren het geluid kunnen horen van de trilling van de ultrasoonvernevelaar. Nee, want het zit nog veel verder dan hun gehoorbereik. Ja, het gaat zo supersnel. En het is deels afgeschermd omdat het ook nog in het water is. En water schermt ook geluid af. Maar de trilling is dermate hoog, zo hoog frequent, dat het voor dieren niet schadelijk is. Waarschijnlijk zullen er vast wel een paar dieren zijn die het kunnen horen. Omdat het bereik bij dieren ook heel erg verschillend is. Maar uiteindelijk is het voor dieren in de nabije omgeving niet hoorbaar, niet waarneembaar en daardoor is het ook niet schadelijk. Nou, wat ik aangaf is dat hele traject eigenlijk van, voor ons 1,5 jaar is eigenlijk begonnen met een demo. Je ziet het plaatje, dat is linksboven. Dat is eigenlijk de heer Bart van der Zwan is ooit een keer begonnen met het bouwen van de eerste demo-fontein in de vorm van mist. En wij zijn er als Center of Expertise Water Technology zijn we daarop verder gegaan om te zorgen dat het uiteindelijk naar een volledige installatie kan. Wat voor stappen hebben we daarin ondernomen? We zijn eerst begonnen met het plaatje linksboven, uiteindelijk linksonder. Daarin ziet u ook gewoon nog wel de bak, de ventilator, maar 3 pijpjes. Die 3 pijpjes gaven gewoon te weinig dichtheid, te weinig mist om daarmee verder te gaan. Uiteindelijk zijn we verder gegaan met rechtsboven. Dat is een test geweest in het gebouw zelf. Dan konden we mooi de wolk reproduceren. En uiteindelijk, wij hebben dat in opdracht van de gemeente Leeuwarden gedaan. Toen we een akkoord hebben gekregen van de gemeente Leeuwarden, is uiteindelijk 25 van deze units zijn toen gebouwd. En daar zit u rechtsonder. En deze hebben wij getest op het parkeerterrein waar wij zitten. Wij zitten op de Watercampus hier in Leeuwarden. En wij hebben op het parkeerterrein gewoon al die 25 bakken in de vorm van de mistfontein uiteengezet. Alles aangezet. Nou, dat is wel lastig, want je hebt geen centrale stroomvoorziening daarvoor. Dus we hebben alles met houtje, touwtje en 8 accu's. Hebben we het uiteindelijk voor elkaar kunnen krijgen. En daar kan ik u een filmpje laten zien. En dit is wat er gebeurt als alle 25 eenheden aanstaan tegelijk. En nu ziet hij alle 25 bakken nog, maar straks niet meer. Maar het maken van mist was dan niet zo'n heel groot probleem. Maar we hebben 3 uitdagingen. De eerste uitdaging is temperatuur. Temperatuur heeft invloed op de hoeveelheid mist die ik maak. Wind heeft invloed op hoe lang de mist blijft hangen op zijn plek. En derde is bacteriën. En waarschijnlijk, omdat we met drinkwater te maken hebben, hebben we te maken met Legionella. En daar moeten we iets aan doen. Want het kan niet zijn dat de bacteriën in deze nevel terechtkomen of in deze mist. Deze 3 aspecten zal ik even verder toelichten. Eerst is temperatuur. Wat wij gedaan hebben in december, 18 en 19 december, 18 december hebben we uiteindelijk de rechterkant kunnen produceren. We hebben het voor elkaar gekregen om daar verwarmd water in het systeem te zetten, uiteindelijk rond de 25 graden. En hoe warmer het water is, hoe meer mist er gevormd kan worden. En dat heeft te maken dat het gewoon snel naar een gasfase toe gaat, dus je verdampt het sneller en daardoor kan ik meer mist vormen. Het plaatje aan de linkerzijde is eigenlijk de volgende dag.
Alleen hebben we het water in de eenheden laten staan. Dus alle 25 units hadden nog dat water. Volgens mij was het toen, ik denk, een graad of 5, 6. Dat water wordt ook 5, 6 graden. En je ziet meteen wat het invloed daarvan is, want allezelfde units staan tegelijk aan. Dus het verschil tussen links en rechts is puur gebaseerd op temperatuur. Is het water te koud, dan zal er weinig mist gemaakt kunnen worden. Er is de laagste waar we willen werken is 5 graden. Lager willen we eigenlijk niet. Dat heeft ook te maken met de techniek, dan wordt het te koud. Hoger dan 40 graden willen we ook niet, want dan zitten we ook weer aan de limieten van de techniek. Daarom houdt het water rond 30 graden. Ik zal straks uitleggen hoe dat dan technisch dan, opgepakt is. Wind. U kunt bedenken dat de wind ervoor zorgt dat die mist weggaat. Het is veelvuldig al een keer in een interview aangegeven of in een artikel dat de mistfontein voor 120 dagen per jaar aan zou kunnen staan. Dat heeft de reden dat de andere 240 dagen van het jaar er of te veel wind is, of de winterperiode is er. De winterperiode zorgt ervoor dat de kans op bevriezing is. Alle fonteinen gaan dan uit om bevriezing, schade te voorkomen. Deze apparatuur gaat gewoon kapot als het moment dat het water bevriest. Of het waait te hard. We hebben berekend windkracht 4 tot windkracht 4 dat die aan kan. Dat verwijt hij wel. Maar we zeggen ook van, ja, dat hoort er ook bij. Want mist ontstaat alleen maar in de ideale omstandigheden als er weinig wind is. Want dat is een hele mooie. Ja, dromen verwaaien. En dat is een hele mooie. Want dat is heel passend bij uiteindelijk het onderwerp van dit kunstwerk. Dus ja, dat is een hele goede. Ja. Die neem ik mee. Dus toen dachten we van, nou ja, die wind die kunnen we niet zomaar uitschakelen. En we gaan er ook geen grote scherm omheen zetten. En we gaan er ook niet een groot glas perspex eromheen bouwen, zodat niemand er meer bij kan. Maar we hebben wel berekeningen aan gedaan. Want uiteindelijk is het te berekenen wat er gaat gebeuren. En daarvoor hebben wij een simulatie, een software simulatie gemaakt van de omgeving. Dus het onderste plaatje ziet u eigenlijk in het blauw de fontein. En daaromheen ziet u de gebouwen, het oude Egon-gebouw. Aan de zuidkant zit dan nog het station, de bushalte. En vervolgens het noorden, de binnenstad, en er zit groen omheen. Er is ter plekke gemeten waar komt nou de meeste wind vandaan, richting en kracht. Dat hebben we uitgezet in de tabel rechtsboven. En die gegevens die zijn gebruikt in een model. Een uitvoerend model waar miljoenen berekeningen gemaakt worden om te voorspellen wat nou eigenlijk met die mist gaat gebeuren. Je wil een indruk krijgen, stel dat ik windkracht 1 heb of ik heb windkracht 8, wat gebeurt er dan met mijn mist? En kan ik het dan ook hard maken dat die boven windkracht 4, 5 gewoon niet meer op zijn plek blijft en dat die eigenlijk wegwaait en volledig opgenomen wordt in de lucht. Want dat is eigenlijk wat er gebeurt, want als hij verwaait, dan verplaatst hij wel van zijn positie. Maar vervolgens neemt de lucht, omdat de lucht droger is, neemt hij al het water op en er verdwijnt mist. Dat is heel simplistisch is dat berekend. U ziet rechtsboven, ziet u gewoon 2 statieven, 2 pilaren. Dat moeten de beelden voorstellen. En dat zwarte vlak, wat u in het midden ziet, dat is de side view. Dat zwarte vlak is de uiteinde van de fontein. Dus daar houdt eigenlijk de basis op van de fontein. Hierin ziet u al dat er een deel van de mist eigenlijk buiten die basis verdwijnt. Nou, u kunt voorstellen dat hoe harder het waait, hoe meer er blauw aan de rechterzijde van het zwarte vlak komt. Dat kan je deels oplossen. Deels op te lossen door een object van 11 meter lang en 1 meter hoog neer te zetten. Dat kan een vorm van een bank of een kunstwerk of haagjes. Dus dat is het advies wat we ook mee hebben gegeven is van kijk eens van wat je daaraan kan doen zonder daar grote schermen neer te zetten, want dan blokkeer je eigenlijk het zicht naar het beeld. En dan kun je daar voor zorgen dat de mist langer blijft. En dat kunt u ook zien, want aan de linkerkant wordt geen voorwerp gebruikt en de rechterkant wel.
En daarmee ziet u dat de mist langer op zijn positie blijft. Er zit iets minder mist aan de rechterkant met voorwerp, maar het is ook hoger. Dus dat betekent dat we dus die hoogte van 2 meter langer kunnen behouden. En dat komt puur door het object die in het rechtsboven het plaatje ook staat. Er staat een heel klein wit blokje aan de linkerzijde. Dat is het object van de zijkant bekeken. Uiteindelijk 1 meter hoog, 11 meter lang. En daarmee kan de wind niet geblokkeerd, maar gebroken worden. En dat betekent dat wind bijvoorbeeld van windkracht 4 naar windkracht 3 of 2,5 gaat. Of van 5 naar 4. En daarmee houdt de mist langer in stand. Laatste is bacteriën. Wind is een gegeven. Temperatuur kunnen we iets aan doen. Bacteriën is altijd een lastige. Bacteriën hebben hun eigen wil. Welke bacteriën dat zijn, dat weten we nooit. Het is water, het is een open systeem, dus er kunnen bacteriën in groeien. Op zich, bacteriën is niet altijd het groot probleem. Want bacteriën zijn niet altijd ziekteverwekkers, behalve Legionella. Legionella kan, een bepaalde soort van Legionella, kan ziekteverwekkend zijn. Wij moeten ervoor zorgen dat het niet gaat gebeuren. En daarvoor hebben wij in het systeem eigenlijk een soort poortwachter ingebouwd. En die zorgt ervoor dat door middel van het toevoegen van koper en zilver, dat die biologie niet kan groeien. Hoe groeit dan een bacterie? Volgens het plaatje aan de rechterkant. Een bacterie gaat, vrij. U ziet in het linkerplaatje bij 1, bij attachment, ziet u een aantal bacteriën in het water zwemmen. Vervolgens raken ze het oppervlak aan. En vervolgens hebben ze iets van, dit is een mooi plekje en hier kan ik zitten. Zelfs leidingwater bevat voeding voor bacteriën. Ik kan hier blijven zitten, ik zit hier lekker. 30 graden, dat is natuurlijk een mooie temperatuur voor bacteriën. Ik ga hier groeien en ik maak daar een heleboel. En er zit er niet 1, ook zitten er miljarden. En die miljarden die zorgen ervoor dat ze zichzelf beschermen. En dat is dan eigenlijk dat, wat is het, geelbruinige jasje. Die hebben ze om zichzelf te beschermen. Dat willen we voorkomen. En dat doen we door middel van koper-zilver doseren. Het koper zorgt ervoor dat het jasje openscheurt. Het zilver zorgt ervoor dat de bacterie doodgaat. Wij wachten niet dat het gebeurt. Nee, het systeem zit er nu al in. Dus voordat die bacterie maar überhaupt daar een plekje heeft gevonden, dan is hij gedood. En daarmee kunnen we de mist biologisch veilig houden en kan iedereen doorheen lopen wanneer hij maar wil. De productie van de fontein, het laatste stukje van de presentatie gaat meer over de uitwerking op locatie. Productie van de fontein is in Spanje plaatsgevonden, bij Plensa zelf. Hij heeft een grote productiehal, heeft hij daar. U ziet hier een tweetal plaatjes, een stalen onderstel en uiteindelijk is daar met kunsthars en marmerstof is daar een afwerking voor plaatsgevonden. Nu, u heeft de beelden gezien, ze zijn wat ruw, maar ze hebben een nette afwerking. Nou, helaas, maar dat was onvermijdelijk, is er recent een snor opgetekend. Maar het materiaal houdt zich zo goed dat het snel de graffiti eraf kan halen. Ja, nou dat is heel mooi, want dan zijn ze weer mooi zuiver wit, zijn ze. Maar het is snel te reinigen. Het is ook te repareren. De beelden zijn te repareren. Het is geen moeilijke stof om te gebruiken. We hopen dat het gewoon zo lang mogelijk netjes en in stand blijft. Ze zijn per vrachtwagen zijn ze naar Nederland gekomen. Dus in de week van 11 december zijn ze naar Nederland gekomen, naar Leeuwarden. 2 vrachtwagens, zeg objecten, het was 7 meter lang. Uiteindelijk zijn ze op een plek gezet, gemonteerd, vastgezet. En uiteindelijk op dat moment was de fontein klaar in de vorm van een bak. Natuursteen neergelegd en de hoofden. En dat is eigenlijk zoals het al lange tijd heeft gestaan. Maar daarna is eigenlijk de installateur begonnen om eigenlijk die hele techniek erin te bouwen. 25 bakken, dus het plaatje rechtsbovenin is eigenlijk het schema wat erin staat. 25 bakken die continu water gecirculeerd krijgen. Die circulatie, dat moet stromend water zijn, gaat iedere keer over
dat het verwarmd is. We heel graag die 30 graden houden, want dan hebben we veel mist. En dat er continu koper-zilver gedoseerd wordt om ervoor te zorgen dat al die 25 bakken vrij blijven van bacteriën. En daar is dit schema voor opgesteld. En de installateur is nu op de dag van vandaag nog steeds bezig met de laatste stukjes. En we hopen binnenkort, dat is of volgende week of de week daarop, zal de unit in zijn geheel getest worden. Zodat uiteindelijk dat die klaar staat voor de grote opening. De verdeling ziet u linksboven. Dat zijn eigenlijk de zwarte streepjes. Dat zijn de uitmondingen van de buisjes. En die uitmondingen die ziet u dan weer onderin in de foto. De buisjes zitten een 4 centimeter in het natuursteen. En daarmee hebben ze eigenlijk geen weerstand van het natuursteen en komt de mist er rechtstreeks uit. Ja, de vraag is of de zand en viezigheid inkomt. Ja, dat zal zeker gaan gebeuren. Voor het systeem is dat niet erg. Zand daalt snel neer in de tank zelf. De ultrasoonvernevelaars hebben er geen last van. Want dat wat ultrasoon veroorzaakt is van keramisch materiaal. En dat stoot wel heel veel materiaal af. Er is periodiek onderhoud nodig. Ja, dat is wel nodig in de zin van om de apparatuur optimaal te laten werken. Maar ook om het grotere materiaal, nou zand relatief klein, maar het zijn 32 mm pijpjes. Daar kan wel wat groter materiaal ook eens per ongeluk doorheen gaan. Om een keer eens te reinigen. Het systeem is ook dermate ontworpen dat de tanks snel gelegen kunnen worden, gereinigd en weer opgestart kunnen worden. Ja, klopt. Er kunnen allerlei voorwerpen, als dus die bladeren en sigaretten kunnen erin gestoken worden. De bladeren zou per ongeluk de sigaretten onwil. Het is allemaal te reinigen. Het systeem is dermate robuust ontworpen dat we daar rekening mee hebben gehouden om ervoor te zorgen dat het wel doorgaat. Maar in ieder geval die periodiek onderhoud en af en toe is in die kelder en al die units gaan nakijken of ze, en dat moeten we ook in de komende maanden gaan zien, want het is de eerste keer dat dit type eigenlijk zo gemaakt is en dat die in bedrijf gesteld wordt, is het afwachten van hoe houdt het zich en hoe vaak moet je onderhouden. In de komende tijd zal er gewoon wat meer aandacht zijn, ook om natuurlijk, ik vind het belangrijk dat je een goed beeld neerzet. En daardoor zal het in het begin wat meer onderhoud plaatsvinden of meer controlewerk. Later hopen dat het gewoon afneemt en dat het systeem zichzelf gewoon in stand kan houden daardoor. Dit is het huidige beeld. Dus de mistunits, die zitten er nu wel onderin, maar zijn niet zichtbaar. Dat willen we natuurlijk ook zo houden, want dat is het mystieke gedeelte, dat er opeens, als hij aangaat, dat er plotseling mist uitkomt. De techniek die in de bak zit, bestaat uit die 25 units, die mistunits, een verwarming en eigenlijk een poortwachter om te zorgen dat die bacteriën doodgaan, dus geen kans krijgen. En er zijn 2 aspecten die een beetje gemeten worden. Eén is temperatuur. Temperatuur is eigenlijk wordt gezegd van in de winterperiode kan hij gewoon niet draaien. Dus laat zeggen vanaf november tot en met misschien eind februari, begin maart kan hij niet draaien. Want er is een kans op vorst. Dan gaat de installatie kapot. Dus dat standaard wordt hij dan uitgezet en wordt hij netjes schoongemaakt en klaargezet voor het volgende jaar. Andere kant is wind. En er wordt in de nabijheid een windmeter geplaatst. En die windmeter die zorgt ervoor op het moment als de wind toch boven windkracht 4 uitkomt, dat het systeem automatisch uitgaat. Hij staat ook automatisch op, dus blijft hij binnen die specificaties van temperatuur en wind. Dan start hij op en die tijd die kunnen we natuurlijk zelf bepalen, of dat van 8 uur 's morgens tot 10 uur 's avonds is. Er zit ook verlichting in, die kunnen we aanhouden en dan de mist uit. Dus er zijn wat variabelen in te vinden en afhankelijk van hoe lang de daglicht er is of hoe lang je de mist wil produceren, 7 uur 's morgens tot 12 uur 's nachts. Ja, dat kan aan de gebruiker, in dit geval gemeente Leeuwarden, om zelf te bepalen wat ze ermee willen doen. Maar dat is volledig automatisch. We hebben ook een aantal sensoren erin zitten. Bijvoorbeeld, we willen graag controle houden over die bacteriën.
Je kan er niet dagelijks in om iedere keer analyses te doen. Analyses duren ook 4 tot 5 dagen om te bepalen of die bacteriën er wel of niet in zitten. En dat wordt allemaal via remote, dus van afstand wordt dat allemaal netjes bekeken door de verschillende leveranciers en installateurs. Nou, het is je zou het niet kunnen voorkomen en dat gaat gebeuren, maar het is wel een beetje, als die mist er is, dan gaat iedereen er doorheen, maar er zit geen hek omheen. Het is helemaal recht. Ja, maar het is, nou ja, misschien er een paar centimeter verschil in zit, maar het is in principe gewoon recht, waardoor waarschijnlijk iedereen ook, als die mist aanstaat, er doorheen loopt. Vooral kinderen. Ja, zeker als je er een paar keer doorheen loopt, dat je niet echt nat bent. Er zijn kunstwerken waarvan ik weet dat ze vernevelaars gebruiken. Daar gaat 60 liter per minuut doorheen. Dat betekent dat dus letterlijk als je erin doorheen loopt, dat je gewoon drijfnat bent. Dat is in dit geval niet zo. Nou, we hopen eigenlijk volgende week het systeem helemaal af te ronden. Dan is het kunstwerk klaar. Die week erop misschien te testen, om te weten dat de techniek allemaal goed werkt. En uiteindelijk is de bedoeling dat op 18 mei de grote opening is van alle fonteinen. En er is dan een openingsceremonie bij de fontein zelf, hier in Leeuwarden. En dan kunt u de fontein in vol ornaat met werkende mistsysteem aanschouwen. Dat hopen we niet, en anders zetten er een paar schermen bij. Nee, ik heb nog niet proef gedraaid. En dat heeft te maken dat de water- en elektriciteitszijde op dat moment nog niet klaar was. Dat blijkt nu wel klaar te zijn. En we zijn nu in gesprek met de installateur om een dag te vinden om voor de eerste keer op te starten. En te fine-tunen, maar die fine-tuning is wel even belangrijk. En waarschijnlijk zal het nog een week duren. Dus in de week van 7 mei dan is hij gereed. Dan zijn we mooi ruim op tijd klaar voor 18 mei. Om dat hij de knop omgaat en dan de grote mistwolk genereert. Ja. Ja. Ja, u vraagt of er verschillende kleurtjes in kunnen. Dan moet ik even terugkomen op eigenlijk van wat is dan mist? Mist is een heel klein druppeltje. Op het moment dat ik iets in dat druppeltje doe, dan wordt die veel zwaarder. Kleurstof is gebaseerd op pigment. En pigment heeft een best wel groot gewicht. En als ik die wolk een andere kleur wil geven, dan slaat hij heel snel neer. Waarschijnlijk komt hij niet eens een paar centimeter hoog. Het hele effect is dan verloren. Dus dat is ook niet de bedoeling. We wouden graag, dat is ook de wens van Plensa, om uiteindelijk die mist te genereren. En mist is van nature wit. En dat willen we ook graag zo houden. Oh, we hebben nog een vraag. Ja, heeft u gelijk in. De fontein is toegankelijk voor het publiek om er iets mee te doen. Zeep in te gooien, stokjes, vuil af te dekken. Dat kan allemaal. Het heeft in die zin, het heeft alleen gevolgen voor de productie van de mist zelf. Het heeft geen gevolg voor het systeem. Daarom ook, voordat we ooit begonnen te bouwen, hebben we dit probleem eigenlijk, niet getackeld, maar omdat je niet kan voorkomen. Maar we hebben er wel rekening mee gehouden dat er vandalisme gaat plaatsvinden bij de fontein. En zodoende hebben we het systeem ontwikkeld met hele simpele producten, robuust, die dus lang meegaan, ook in deze omstandigheden. Ervoor zorgen dat de eenheid, of alle 25, iets bevatten, zeep bijvoorbeeld, dan kan het systeem uitgeschakeld worden. Dat moet dan wel handmatig. Maar vervolgens kunnen alle tanks geleegd, opengehaald, gespoeld worden en weer opgestart worden. Maar ik kan niet... Nou, ik hoop het niet. Nee, ideeën die er kunnen ontstaan om het wel te testen,
de meest schadelijke stoffen, natuurlijk, die hebben invloed op het systeem. Dus ik wil niemand uitnodigen. Ik kan het niet voorkomen. En daar hebben we het ook over gehad. Het enige waar we bij de bouw rekening mee hebben gehouden, wat ik al zei, is van dat we het snel kunnen reinigen. En zodoende de mist weer snel kunnen opstarten. Daarom zitten de pijpjes ook onder de grond. Dus niemand ziet het. Totdat je er bovenop zit, dan zie je de pijpjes erin zitten. En we zijn nog in overleg samen met de gemeente om te gaan kijken van in de vorstperiode, om dan die stukjes netjes af te dekken. Zodat de pijpjes, want de units blijven staan, want die gaan niet meer weg. Om ze netjes af te dekken en ervoor zorgen dat er niet in de winterperiode iets in gestopt wordt. Ja. Oh. Ik ook. Ik hoop het. Ik hoop in ieder geval voor de komende tijd dat hij daar netjes blijft staan. En dat in ieder geval dat 18 mei daar een mooie opening neer kunnen zetten. Dank voor uw aandacht.